De lederie van de KNSB had het ontslag van voorzitter Doekle Terpstra juist accepteerd. Ik wil hier de lederie jeder het volslijne vertrouwen in Terpstra uitsprutsen. Terpstra wie opstapt na zwiere kritiek van rieder Sven Kramer. De rest van het KNSB-bestuur blijft wel on. Op de trekwij bij Driessen ben van de morgen 2 mensen verwonnen rekken bij een botsing. Een van haar is zwier verwonnen. Een van de auto's vleeg hoe de vangrail en bleef vlak voor het wetter hingen. De helpdiensten binnen manmachtig uitdrukt. De dik wie oorzet van verkeer. Voor meubelzaak Slauerhof uit Ljouwert is het faillissement onvregen. De winkel bestiet al 125 jaar. De problemen van Slauerhof, die het vooral duurdere meubels verkepert binnen het gevolg van de crisis. Op de voorstreek staan de laatste jaren hield dit meer winkels leeg. 200 mensen peddelden de komende 5 dagen steend op een surfplank bij de Alversterdenlans. Het is een wedstrijd. De eerste etappe gaat naar Sleert en is 44 kilometer lang. Snijn komen de deelnemers weer om in Ljouwert. De finish is in de Prinsentuin. Jong nog lang warm. Vannacht is het heel bewolkt en 16 graden. Morgen een warme zomerdag. Het kan zo'n 20 graden worden.